Het WK veldrijden in Hulst kan nu al bijna niet stuk. Want op de mixed relay haalde Nederland goud binnen. Voor mij geeft het juist vertrouwen en denk dat er sowieso wel een boost is in het moraal. En mogelijk dat er dus nog meer Nederlands goud gaat volgen dit weekend. En verder in deze uitzending. Zeeuwse Award voor feministisch boegbeeld. En steeds minder ooggetuigen in het museum. Goedenavond. Na maanden en voor sommigen zelfs jaren aan voorbereiding is het WK veldrijden in Hulst vandaag dan toch echt begonnen. En hoewel de belangrijkste wedstrijden pas morgen en overmorgen zijn, worden er ook op de openingsdag al medailles verdeeld. Met meteen Nederlands en ook Zeeuws succes. En dus gaan we meteen naar Hulst, naar Jan-Jaap Corré, die de wedstrijden voor ons volgt. Ja, Jan-Jaap, dat succes werd dus vanmiddag behaald in de mixed relay. We zagen het net al eventjes met dus een Zeeuwse hoofdrolspeler. Ja, zo'n mixed relay, dat is een wedstrijd voor landenteams. Een estafette, mannen en vrouwen door elkaar. En onze eigen Shirin van Anrooy uit Capelle, die had daar een hoofdrol inderdaad. Ze kwam als voorlaatste in actie. En op het moment dat zij voor Nederland de cross inkwam, ja, toen wist Nederland te gaan domineren. En gingen ze dus op jacht naar die gouden medaille. En dat ging zo. Een voorproefje voor het echte werk wat de renners te wachten staat dit weekend in Hulst. En een eerste echte kennismaking ook met het parcours. Dat is de mixed relay toch vooral. 6 renners van ieder land en halverwege gaan de Italianen aan kop. Nederland vlak daarachter en het gat groeit na deze valpartij. Maar het beste is voor het laatst bewaard, want hier Shirin van Anrooy uit Capelle staat voor een flinke inhaalslag. Eerst voorbij de Slowaken, dat lukt, en dan de jacht op de Italianen ingezet. Van Anrooy die hier langs en zij maakt in de voorlaatste ronde een achterstand van 20 seconden goed. En dan gaat ze hier het stokje overgeven aan Tibor Del Grosso. Geen Mathieu van der Poel, hij slaat de mixed relay over, maar deze Del Grosso die gaat Nederland naar het goud rijden. Del Grosso, een groot talent, mag het uiteindelijk gaan doen voor Nederland. En dan is dus de superstart voor Van Anrooy en het Nederlands team een feit. De eerste gouden medaille in Hulst op de mixed relay. Ik heb eigenlijk juist gekozen om aan de start te staan, zodat ik vertrouwen zou krijgen. Ik weet gewoon, als ik dan 1 rondje wedstrijdtempo heb gereden, weet ik ook op wat voor tempo ik sommige rondjes ook echt kan rijden, of welke bochten. Dus ja, voor mij geeft het juist vertrouwen en denk dat er sowieso wel een boost is in het moraal. Ja, Jan-Jaap, dat is een mooie start. Was de WK-sfeer er ook al meteen op deze eerste dag? Nou ja, het viel me eigenlijk wel op hoe druk het hier in Hulst al was. Als je nu achter me kijkt zou je dat misschien niet meer zeggen. Maar rondom die wedstrijd was het echt heel druk. En dat zijn natuurlijk de echte liefhebbers die op zo'n eerste dag hier ook naartoe komen. En ook in de feesttenten was het al gezellig. Even serieus, je weet wel van baila, baila, baila. Die waren er vandaag voor de feestelijke noot in de tenten. Dus het zat er al lekker in die WK-sfeer. En we zijn nog niet helemaal klaar. Want straks om 4:15 is nog Beat the Pro. Lars van der Haar en Sanne bekende veldrijders hebben een tijd neergezet. En zo'n 40 enthousiastelingen mogen die tijd gaan proberen te verbreken. En dan is vanavond rond 6 nog de officiële opening met een vuurwerkshow hier in Hulst. Dus al met al een mooie eerste dag. Ja, en dan gaat het morgen dus verder met de hoofdonderdelen. Wanneer moeten we vooral op gaan letten? Nou, er komen morgen 2 Zeeuwen in actie. Sanna Remijn rijdt bij de beloften. Hij komt rond 1 uur in actie. En om 3 uur, even na 3, dan komt Shirin van Anrooy opnieuw in actie. Dan rijdt ze individueel haar wedstrijd bij de vrouwen. Dat zijn dus de hoogtepunten van morgen. En zondagmiddag, even na 3, dan is de mannenwedstrijd. En dan zijn natuurlijk alle ogen in Hulst gericht op die ene grote favoriet, Mathieu van der Poel. Jan-Jaap, dankjewel, want jij gaat dat ook trouwens allemaal voor ons volgen. Want bij Omroep Zeeland hoef je er niets van te missen. Vandaag, morgen en zondag houden we online live vlogs voor je bij. En zowel morgen als zondag zijn de wedstrijden van de vrouwen en de mannen live te zien bij ons op tv. En die uitzendingen starten allemaal om 2:15. Het nieuwe kabinet wil minstens 4 nieuwe kerncentrales bouwen. Dat staat in het gepresenteerde coalitieakkoord van D66, VVD en CDA. Tot nu toe beperkten de plannen zich tot 2 nieuwe centrales. Zeeland is daarvoor nadrukkelijk in beeld als locatie. En om de krapte op de woningmarkt tegen te gaan, willen de partijen ook het wonen in een recreatiewoning toestaan. Verder willen ze met industriële bedrijven afspraken maken over verduurzaming, willen ze een Europees PFAS-verbod en worden de onderwijsbezuinigingen teruggedraaid.
wordt voorlopig nog niet digitaal gehandhaafd om de binnenstad van Goes autoluw te houden. Sinds begin dit jaar mogen auto's niet zomaar de binnenstad inruiden. Boetes zouden vanaf februari worden uitgedeeld, maar omdat de app nog niet goed werkt, heeft de gemeente de digitale handhaving nu met enkele maanden uitgesteld. Het feministisch boegbeeld en verkrachtingsslachtoffer Gisèle Pelicot uit Frankrijk krijgt een For Freedoms Award. En ze is in april in Middelburg om de prijs zelf in ontvangst te nemen. De Française werd jarenlang gedrogeerd en verkracht door haar man en tientallen andere mannen. Ze wilde dat de rechtszaak openbaar behandeld werd en was ook maandenlang dagelijks aanwezig toen gruwelijke details over de verkrachtingen naar buiten kwamen. Een heel krachtig statement dat ook heel passend is bij de For Freedom Award. De Freedom from Fear, de vrijheid van angst, dat is de award die zij krijgt uitgereikt. Ja, en zij heeft haar eigen angst overwonnen door in alle openbaarheid in de rechtszaal al die verschrikkingen die zij heeft meegemaakt weer opnieuw door te maken, zou je kunnen zeggen. En door haar moed hebben heel veel andere slachtoffers ook de moed gevonden om dat te doen. Komt ze ook hier naar Middelburg voor de uitreiking? Ja, dat gesprek met haar is geweest door onze ambassadeur in Frankrijk. En ze zal hier zijn. En dat is iets heel bijzonders natuurlijk. Eerder deze maand werd bekend dat president Zelensky van Oekraïne de internationale For Freedom Award krijgt uitgereikt. De ene keer vindt de uitreiking plaats in Middelburg en het andere jaar in New York. En dit jaar dus op 16 april in Middelburg. De gemeenteraad van Vlissingen wil dat er eerst een plan komt voor het gebied rond het eiland in Vlissingen, voordat de gemeente grond ruilt met woningcorporatie Lesco. De gemeente en Lesco hadden afgesproken dat de woningcorporatie een stuk grond op het Scheldeterrein zou krijgen, in ruil voor de plek waar nu nog sociale woningen staan. Die huizen zijn verouderd en moeten worden gesloopt. En in het kanaal door Walcheren bij Oost-Soeburg is een auto uit het water gehaald die daar vermoedelijk al jaren lag. Dat zien we aan de roestvorming van het voertuig en natuurlijk de staat. Wij kregen een melding van de brandweer. Die waren hier dinsdag aan het duiken voor een oefening. En ze troffen daar op de bodem een aantal wielen aan. Waarschijnlijk van een auto die daar lag. En voordat het autovrak boven water werd gehaald, ging er eerst een duiker het water in om te controleren of er misschien nog een lichaam in het wrak lag. Maar dat was niet het geval. We willen nog onderzoek doen naar de identiteit van dit voertuig, al wordt dat best moeilijk. Maar waarschijnlijk is er nog wel een chassisnummer te vinden. En dan kunnen we dat doorrechercheren op een mogelijke vermissing of een gestolen auto. Die kan ook gedumpt zijn, hè? De watersnoodramp ligt inmiddels 73 jaar achter ons. En dus zijn er steeds minder ooggetuigen die er nog over kunnen vertellen. In het Watersnoodmuseum neemt een nieuwe generatie vrijwilligers het stokje langzaamaan over van de vrijwilligers die de ramp nog aan den lijve hebben ondervonden. Talloze boten zoals deze hebben in de uren toen de storm was gaan liggen een centrale rol gespeeld in het redden van mensen overal in die polders, maar ook in de dorpen waar je natuurlijk alleen maar water had om mensen uit de huizen te halen, van de daken te halen, om te redden. Ria Geluk is betrokken bij het museum vanaf het eerste uur en heeft de rampnacht meegemaakt als meisje van 6. In het museum vertelt zij over de gebeurtenissen. Als ik echt erin bezig ben, kan ik denken wat er gebeurd is, hoe dat is om in het water te zitten en om je heen huizen in zien storten, wetende dat daar mensen dan verdrinken, dat tot je doordringt. Dat kan ik proberen redelijk over te brengen. Ook vrijwilliger Corrie Slager heeft als meisje de ramp overleefd. Ze weet nog goed hoe haar vader haar die nacht het huis uitdroeg. Het waren hele hoge golven en natuurlijk water is verschrikkelijk sterk en hij gaat onderuit en ik spoel van zijn nek af. En ik hoor hem nog altijd roepen, help, help, dat kind verdrinkt, dat kind verdrinkt. Er waren heel veel mensen aan de dijk en die hebben mij eruit gevist. Er zijn er steeds minder mensen die de ramp hebben meegemaakt. Ook in het museum. Natuurlijk dat ik hier begon, waren er nog heel veel die het bewust hadden meegemaakt. Maar die groep wordt heel erg klein. De meeste vrijwilligers zijn nu van na de ramp, maar niet minder betrokken. Dit is, vind ik altijd, met de namenlijst aan de andere kant hier, vind ik het meest indrukwekkende plekje in het museum. Krijg je bijna altijd kippenvel.
Het verhaal van de ramp is ook het verhaal van zijn familie. Mijn overgrootvader is verdronken in Stavenisse. En die was halverwege en toen zei hij tegen oma van ik moet even terug, want ik heb mijn portefeuille vergeten. En hij is dus teruggegaan naar het bos, zijn portefeuille gepakt. Alleen toen kwam het water. En toen is hij gevlucht in een bus die er stond in het bos. En daar is hij met nog een aantal mensen in verdronken, hebben ze hem later in teruggevonden. De ontreddering, de ontzetting en het grote verdriet. De verhalen blijven aangrijpend. En er zijn ook bij ons 32 mensen verdronken. En ja, je wist precies wie dat waren, want vroeger kende je elkaar allemaal op zo'n dorpje. Dus, ja. Het is vooral de rondleidingen aan scholen. Ze iets mee te geven van wat er gebeurd is, iets te vertellen over de kracht van het water. Dat is enorm fijn om te doen. Wat die mensen hebben meegemaakt. Ik kan het bijna niet vertellen. Dat is zo ingrijpend. Dat zijn de verhalen waar ik ook... Dat kan ik bijna niet. En zondag wordt de ramp herdacht tijdens de jaarlijkse herdenking bij het monument naast het Waternoodmuseum. En die herdenking is vanaf 11:20 live te zien bij Omroep Zeeland op tv. Het begon nog zo veelbelovend met een zonnetje, maar al snel kwam er bewolking en dat belooft vaak niet veel goeds. Dit keer ook niet, want in de middag volgt de regen en temperaturen tussen de 5 en 7 graden. Morgen start ook nog met een enkele bui, daarna gevolgd door zon en droog weer. Zondag verloopt ook droog en is het ook zacht voor de tijd van het jaar. En tot zover. Volg ons online om op de hoogte te blijven van bijvoorbeeld de laatste gebeurtenissen rondom het WK veldrijden in Hulst of voor al het andere laatste Zeeuwse nieuws. Voor nu in ieder geval nog een mooie avond, een goed weekend en graag tot morgen.